Die tijd krijgen we nou weer, jongens. Ja. Dat is handig misschien. Oh, maar ben je even shit. Ilda, sukkels in de loft. Wauw. Luts heid die achter een hagenwijn, dan kwamen de Duitsers erdoor. Zogenaamd, ze beren. Veel zinnen. Zo, dit is beter. Goeiemorgen. Een nijedij. Een nije? Een nije? Vlag. Wat hebben we voor, jongens? Een paddenstoel? Die tijd krijgen we nou weer, jongens. Ja. Ja, cool. Wie binnen onderwijs naar de beestjes om dat te doen? Ben je er omvallen? Is misschien wel in hoe heen met de trekkerband of kraanband. Jelke helaas nog een knievang. Hier stikt niet. Daar is er nou nog in je lasting. Ja, die zit in de pub, maar hier stikt niet. Maar het valt alleen meidje. Oh, dat hebben ze al, hè, dan denk ik. Ja. Want ze naaien wel eens uit, samen weten. Maar je had dus nou op in je naai hebben ze alweer. Lukt het hier wel? Ja. Zo. Wat nu zegt net? Hoho. Ben je er nou wel of ben je al in de wintersleep? Ja, het is nou, ik ben simmerdij trouwens. We zitten gewoon boeten, jongen, maar mijn shit. Hoe is het mogelijk? Was dat een beetje? Nou, een paar zaken hier de beestjes al in, joh. Dat hoeven we net gedaan. Dat scheelt weer. Maar dan is dan altijd zo en dan is een visje hierboven komt. Ja, ze zijn nog wat lomer om worden. Is dat wat? Nee, even eerst. Wat is dat? Oh, man. Maar wel. Ik pak hem. Ja, de hoofdstoel haar. Nou, maar is maar een visje. Ik zal even een bakje koffie. Wie zullen even op een paard? Maar wij hinnen weten we nog net, hè? Nou, we zoen aan bij de CD. Ja, we gaan lekker bij de CD losrieden. En dan zullen we wel even je treffen. En mij? Ja. En als we niet zien komen, dan geven we even lekker zin in een mooie eigen golfjes. Ja. Ja, leven. Dan geven we dat. Ik weet wel een ding. Ik weet wel een dingetje vlakbij het Boswier, die mooie gekleurde hoesjes. Oh ja, die lauwe zoog. Ja. Ja, dat is je wel even. Dus toen ik nou eens een keer een orenroute, want misschien kom ik wel wat nice zien, hè? Ja, We gaan gewoon maar even, dat werd- wist hoe dat heet? Een DBO'tje, een dom blokje om. Ja, maar mama. Mooi, een ring. Is Dat die mooi? heb je het wel heel leuk, want daar kost echt echt de mossels. Ja, weer een ding, ja, weer een ding, ja, weer een ding. Mossels en zo? Ja. Nou, we zullen eens zien. Zullen we die kant op? Zo hast die Amerke van de schelp. Ja, Amerka had het mij. Ik heb net mooi schelpje zien. En, Dat is wel een goed idee voor zaken. Ja, we gaan eens even zien wat je vinden kunnen. Daar bovenop, wat is dat? Skipjes, bovenop een sadiek. En hier? Zeker, maar denk ik waar eens even parkeren. Ik heb even zien. Ja. Tja, ik kan wel omheen. Tussen de skip er. Zullen we de zee aan, ik zie zaken? Oeh, ze heel veel voort naar de zee, is dat? Oh ja. We hebben die dan. Maar even zien hoe we daar komen. Even zien wat dit een handige route is. We kunnen sowieso wel een beetje skipjes zien. Maar even eruit. Ik ken daar nog geen rieden aan uit. We zullen eens even zien, we hebben hier al hier heen kennen. En ons klimmen wij deze berg weer op dan. Berg? Oh, we hebben een hele berg. Ja, zeker, dat is toen mij. Doekjes mij. Hier hebben we nu het stappen zaken? Ja. Parkeren we even. Tja, hier ben ik wel meer mee. Zullen we hier eens even zien? Dit lijkt me een beter plek. Wat staat je zaken? Nee hoor, dat zeg niet. Doe mee, verlos de zee. Oh, om alles skien te houden. Doe mij, verlos de zee. Is een initiatief om de kust mij nog skien te maken. Dus als we vieze giet zeggen, kunnen we dat mooi meenemen. Het is een hele grote trap hier daar. Hey. Ja. Dat is handig misschien. Ja. Even zien wat hier aan de andere kant al hier is. Eerste vasteland tussen de afsluitdijk en Peerses op deltahoogte gebracht. Dat is cool. Het waait hier nogal, jongens. Het waait hier nogal. Eerst bij de skip.
met de schiepje? Je bent je schelpjes heel rauw? Nee, Nee. op dit ding zetten. Nee, dit is stek. 3, 2, 1. Hoppatee. Stok? Nee, dit is een schat. Ja, maar die Jasma. Ja. Handen van die lange voeten. Nou, zo is je. Ik denk dat skiën bang voor je bent, maar waar weet. Ja, ik denk wel keutels. Tja, je lijkt op een beetje keutels. Net iets tegen. Wat dan? Wil door die netverzameling in. Nee, geen keutelsverzameling in het Amerika. Die? Ja, het zou best kunnen. Ja, Jelke en Zaken gaan ooit een keer... Ja, ik weet het net. Jelke en Zaken gaan ooit een keer meedoen aan... dat weer in opnames. Vanuit de oorlogstijd, Boetendieks. Werd dan een vliegtuig Delftwaard weer. En dan speelden hun bepaalde scènes na. Dan valt me weer dat inderdaad wel je ergens in de buurt. Maar dat is ook alweer Skoftjelien. Hier zijn beide wat van die ouderwetse klingen aan. Zou ik eerst zijn die zaken? Oh, lampjes, wat schattig. Wat zie je dan? Oh. De zaken had op water vol. Hoe was het maar? Een jaar leven, dat snap ik. Ticketje? Ze doet ticketje, hé. Met een ticketje moet die doen? Tikkie. Waar is toen mijn tikje? Tik me dan. Tik me maar. Nou, hij tikje. Tikheid. Wij zullen weer op naar de auto. En dan zullen we zien of we ergens wat drinken krijgen. Ergens een restaurant vinden. Allee, poep, hè? Ja. Ja, die skipjes hier al je keutels daarheen. Ja. Wat toch op een wc? Nee. Of kun je skipjes net op een wc poepen? Nee. Nee, man. Dat kan het, hè? De poep. Ja, man. Sure. Je rek. De... Oh, je keutels. Ja. De Jakkie, bakkie, maar ze zeggen. oh, bakkie. Je mag weer heel voorzichtig stappen. Waarom hadden ze dit dan? Ja, dan maken ze zachter. Wat zou dit? Dit zijn veeroosters. Dan kunnen wie er wel heen, maar het vee net. Maar dit is echt wel wat. Nou, dit is een aardig grut. Dat is van heel leuk ook van. Kijk, doe er wel in de zaken? Ja, Ja, maar wij. niet goed. En dan bloot het vee al hier Dat was daarachter. net zo vallen. Nou, nee, dat is niet handig. Zeg, kunnen auto's en fietsers en renners er wel doen, maar de skiep net. Daar vind je dat. Ja, maar het tikkelt dan wel heel goed als mijn auto. Ja, dat is wel, ja. Nou, 60 doetje niet, kameraad. Doei. Hey, doei. En wie ben je bij het Kweldermuseum van het Frieske Geer? Want ik hier krijg over die opnames van Jelke en Zaken. Kweldercentrum Noorderleeg. En daarvoor wien die opnames toen ook. Dus wie zullen zijn we zien? We gaan nog nooit in het Museum West. Zullen zijn zien of we die opnames ook vinden kunnen. Want toen wist toen fjouwer hier Zaken. Toen wist het zelf eigenlijk net in bij zeiden, hè? Zaken weet het zelf net eens Waar is meer. het museum dan? Ja, hier kunnen we naar binnen. Wauw, jongens. Oeh, Zaken, oesters. Jawel, Japanse oesters zitten erbij. Nee, niet op. Oh, nee, Nou nu. Hier kun je dus gewoon vergezen naar binnen. Kun je er even omstruinen. Hoe leuk het ze dienen. Oh, maar met even shit. Ilda, schubbelt in de loft. Wauw. Dat is geen onderschot. Oh, die bunker daar ging je toen die opnames ik zaken. Wist dat net meer, schat? Zwarte haan. Ja, de zwarte. Paarden van Marm, Holbert. Ja. Nee, ik heb straks in het dus. Ja, ik ga naar een zwarte. Vogeltje, hè? Gisteren. Slikvelden en Zeker. velden. Plaats. Vergrutglas. Dat is wel nodig. Ja, ik wel. Ik zag het eigenlijk om filmpjes, jongens, maar ik weet net. Ja. Poels van de kwelder. Maar is naar boven. Ja, denk ik wel.
Ik denk net dat er nog weer iets is, denk ik. Dus ik wil een keer zitten alleen nog denken, nou. Dit is? Ja, ik denk het al. Nou, ik heb dat filmpje ook net zien. Ja, ik denk dat hij dat daarop deel en het drukt hem die het net, hè? Schande. Dan zie ik je maar zelf even op YouTube. Ik denk dat het is misschien wel weer de bunker. Nee, schande. Over. Je had toen opnames gewoon bij een boer. En toen speelden ze toen eigenlijk die boer toen hij vroeger lid was. Want die was een lidsjonkje in de oorlog. Die speelden ze toe. En hij speelde zijn heid. En dan gaan we ook bij de bunker. Hebben we mijn hele oude bal en een... team nog meer. Zo'n hoepel. Ja. Luts heid die achter een hagen waren. Dan kwamen de Duitsers eraan. Zogenaamd. Ze beren. Je kan het helaas niet vinden. Maar je kan dus vergezen naar binnen. Dus als je een keer hier in de buurt bent, ik zou zeggen. Wip even aan. De watlopen zaken, zat dat ze dat echt. Dan zit ze helemaal onder de drek. Ga je toe van een week ook die met squat, hoor, water rennen? Ja, leven. Laat er even poep. Oh, had je wel wat met poep, hè? Zeehoen. Best tjintjes, denk ik, schat. Check eens wat tjintjes in de Amerika de Tja. De rest al de hele dag maar niet naar Amer, maar er zit nog niks in. Ik weet het Zit niet. daar is nog een paar. Hier is het. Dit is Ja, zit daar is nog een paar. Smiet er maar best tjintjes in. Dan haast in ieder geval wat, hè? Dat wie is doel eigenlijk een beetje. Ja, het rent altijd door, hè? Oh, de zaak had ik nog een gruppen voor die. Zo, nou nemen we die maar, jongens. Ik ga het filmpje voelen op Tijdens YouTube. de Tweede Wereldoorlog bleef het relatief rustig in Noord-Friesland Boekendieks. Tja, dit is de boer. Die speelde toen eigenlijk als Lee Jonkje. Hier is Steegstra geboren. Het gezin woonde vlakbij de Zeedijk in Marm. En nou ja, dat weet de dus. Grappig, hè? Wist er niks meer van? Nee, dat wist van die krijg fjouwer of zo. Wat scoorde me voor maar de dik hoor. Toen ben wij omheen gingen. Bij de terp op. Machtig, hè? En toen ben je om het kerken heen erom. De grote kerken halen. Nou ja, dat is superleuk. Ja. Heb je wel vaak aan de warmte. Oh, vis. Had ze vis gevangen? Ja. Mooi, man. Nou ja, echt te gek. Dat we dus een hele dag hebben toen opnames gewoon. Wie zag echt nog zo'n mini-mandje. Dus ja, ik denk dat is wel leuk om even bij je te delen. Wij zullen wel ergens een drankje krijgen. Nou, we hebben even zaken. Hoe het je? Water? Ja? Zwarte haan. Hier kunnen we aan blijven drinken. Hier is nog van alles. Hinderlijke zaken. Tja, het waar. Dat is schattig. Ik denk dat ze eten krijgen haast of zo. Ze wil denken, ik geef vast naar stal, krijgen we wat lekkers. Trampoline daar. Oh ja. Maar ik weet niet, hè? Sure. Maar kijk, alweer wat voorbij is. Nou, dat denk ik wel dat het je biedt. Ik sta wel even shit. Eerst even drinken. Eerst even drinken, wat eten, joh. Ik sta maar een kwartje. Zie je, is een mooi plakje voor u, joh. Ja? Oeh, lekker. Kroerenboeten tappen na. Leutje, dus leppeltjes. Wat diggeliek. Een leppelmes. Een leppelmeske. Oh, vast een leppeltje om op te pakken en een mes om te snijden. Ja, beziek je maar. Dat kist u zelf wel. Kist u wel. Het is nog wat hut. Ja, kom kijken. Ik zit met een bakje thee. Het gaat met mij de thee heel nou. Bletjes? Dat is gek. Ik snij het zo gewoon van beetje. Bletjes in de thee, dat is nu hè. Hoheid, lekker in hè. Lekker eten jongens. Ik help dus kan. Zaak is lekker goed naar het boordje. Heerlijk waar joh, maar wat treffen we het jongens? Veel. Had hij een lekker stukje ballen voor die? Ja, dan maar aansluiten. Eerst even drinken. Oké? Snap me hoor, snap me. Door de zaak even. Even bal op eten en dan gaan we naar de zaak, oké? Oké. Wie zal zaken even op ziekje? Mas maar rappen, daar is het. Oh shit. Die veertjes is wel lekker. Ja. Ja, kom maar. Hartje. Samen met hij deed net knikken. Oeh, hard. Oh, was erop? Nee. Nee, oh.
Maar we zien wat er verderop is. Dit is leuk. Ik wil net op zitten. Wow, Oh, die witte. ja, dit is gewoon zo'n veerding. Oh, ik dacht dat dit om zo'n draaiding. Ja, dat dacht ik, kijk, maar dat is net zo. Ik ken dat goed wie die groeit. Ik ken alleen wie het ziet kan. Oh, nou, dat gaat hartstikke mooi zo. Ik ken het heel snel. Net een hut, ja, aanval Dildo eraf. Maar ik zag. Is leuk, Dildo? Is leuk? Oeh. Oh ja, het is een zwaai. Hierachter is het nog niet. Zie je, Ilde, deze. We beginnen met deze. En daarna gaan we naar de draai. Wow, die gaat hut. Die gaat haast naar. Oh, ze wordt van de horen staan. Doe maar. Zitten. Zitten. Komt ze. Wow, deze. Wow, je moest net naar beneden vallen. Nog een keer, Dildo, dan maar weer omheen. Was je net naar beneden? Nee, dat is een stijl hoekje, ja. Ho, ho. Ik vind dit ding echt wel leuk. Hoi. Hè. Nou, laten we even zien wat kist. Zitten. Woehoe. Koekoek. Zitten. Mijn idee. Wat is toe? Ik vlieg. Een gliedje? Nou, valt me best meer ontstunten. Hallo. Nou die. Het is. Moeilijk. 1, 2. Wie bent bij de zwarte wannen? En die zit bovenop het. Op die dak. Dat is toch pannenkoek? Oh, mijn poedersuiker. Zak ik? Doe eens maar vast op. Ja. Lekker. Het is scherp op. Oeh, heerlijk. Kom maar. Lekker plak. Kom maar. Ik zeg het. Pannen vol met sherry. Nou, de jeugd die bart het nog correct even. We hadden een hele leuke, lekkere dijmeus fjouwen hoorn. De zoende beestjes namen die hier paken zakeld in. Hebben we daar een bakje koffie in. We hadden over de zeediekrieten, skipjes jongen. Heel veel keutels weer erin, hè? Ja, heel veel keutels weer. Zaken nog een kameraadje had er even mijn ticketje in. We hadden hier even lekker wat eten bij de Zwarte Wannen. En we hebben zelf bij het Frieske Geer, het museum west van de Atlantic Wall. En je had ook beelden zien kennen van Zaken en Jelke die er om mij werken. Nou, zo'n fjouwer in. Dus dat is wel leuk. Wij zullen zo op naar huis, lekker op een bank, beentjes omhoog. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill app te downloaden van je tablet als telefoon. Hey, on night vlog! Doei. Doei! Wow!